Welkom terug bij de oude camperwereld. Mijn naam is Paul en vandaag ben ik bij Rentmobil in Wesseling in Duitsland, wat vlakbij Bonn ligt. Vandaag gaan we een hele leuke video draaien over een integraal camper. En we komen hier zeker nog terug om meerdere andere campers te filmen. En vandaag gaan we deze Knaus Sky TI 650 van buiten en van binnen bekijken. Deze integraal camper is 6,98 meter lang, 2,32 meter breed en 2,90 meter hoog. Deze Knaus is uitgerust met een Fiat Ducato motor, een 2,3 liter dieselmotor met Euro 6. En deze motor levert 140 pk aan vermogen. Zo, laten we deze Knaus maar eens even van buiten gaan bekijken. Eens kijken wat er hier allemaal achter deze kleppen bevinden. Achter in deze camper bevindt zich een hele grote garage. Hier is makkelijk plaats om een scooter of een aantal fietsen. Er zijn 4 van dit soort haken waarmee je spullen vast kan zetten achterin. Verder is er nog een 220 stopcontact. En hiernaast is een rooster waardoor warme lucht van de verwarming in de garage geblazen wordt. Hier in de hoek hebben we nog een ledlamp. En aan de andere kant is er nog een ledlamp. En door deze 2 ledlampen is er voldoende licht achter in de garage. En om nog wat losse spulletjes op te bergen vinden we hier nog 3 opbergvakken. Naast de garagedeur hebben we nog een klepje. En hier kunnen we de gasflessen plaatsen. Er is plek voor 2 gasflessen. En het systeem is uitgerust met een crashtsensor. En dan naast deze deur zitten er aan de buitenkant nog 2 roostertjes. Hier en hier. En door deze roosters kan de koelkast haar warmte kwijt. Verder nog prachtige 16-inch velgen. En is deze camper uitgerust met een markies over de volledige breedte. Verder vinden we nog een ledlamp voor buiten. Met behoorlijke breedte, zo die geeft wel echt wel licht. En een paar flinke buitenspiegels aan beide zijden. Waar we mee goed zicht naar achteren hebben. Van voren vind ik hem stijlvol uitgevoerd. Met de mogelijkheid om nog een paar verstralers in te bouwen. De achterlichten vind ik wel bijzonder gemaakt. Die heeft een hele eigen vorm. Deze heb ik nog eigenlijk niet gezien op andere campers. Verder nog een fietsendrager achterop. En hier hebben we nog een ingebouwde camera. Dan hebben we aan de andere kant van de camper hebben we hier nog een klepje. Als we dat open doen, bevindt zich hier 1 accu van het woongedeelte. En het is mogelijk om zelfs een tweede accu erbij te plaatsen. Hierboven bevindt zich dan het cassettetoilet. En deze laat zich makkelijk in en uitschuiven. En hiervoor hebben we nog eventueel wat ruimte om een flesje vloeistof neer te zetten. Dan hebben we hier nog een klepje over. En hier bevindt zich de verswatertank. En hiernaast de 220 aansluiting voor buiten.
En dat is handig gedaan, want je steekt hier de stekker erin en de kabel gaat hier door de bodem naar buiten. Dus deze stekker zit altijd droog binnen verwerkt. Dus als het regent, loop je geen risico dat er kortsluiting ontstaat. Dan hebben we nog hier in de bodemplaat 2 kranen zitten. Hiermee kunnen we het vers water in de watertank lozen. En deze andere is het afvalwater. En via deze kraan, als we die openen, kunnen we ook het afvalwater uit de tank lozen. En hiernaast komen de afvoergassen uit van de Truma verwarming. Het tanken van de diesel, dat kan hier gebeuren. Hier hebben we de dieseltop en hieronder bevindt zich de AdBlue. Dus bij dit model bevinden zich beide achter hetzelfde klepje. Goed stevig klepje, sluit goed af. Dat is wel eens anders. Daarnaast vinden we een behoorlijk solide deur. Is goed stevig. Met open en dicht doen merk je werkelijk dat het een goede stevige deur is. En in de deur bevindt zich een grote opbergvak hier beneden. En hier hebben we ook nog een smalle opbergvak, eventueel voor papierwerk of zo. Hierboven op de deur zitten 2 knoppen. Eén voor de linkerraam en deze is voor het rechterraam. Dus via aan de bestuurderszijde kunnen we dus de ramen aan beide kanten bedienen. En deze knop is om de spiegels af te stellen voor zowel links als rechts. Ook in dit model bevindt zich een verduisteringsgordijn. Het is makkelijk te openen en zoals u ziet is ook weer makkelijk te sluiten. En ook bij de voorruit waarmee we de volledige voorruit kunnen verduisteren. Bij de ingang hebben we een deur die wel mooi afgewerkt is. En een paar opvallende dingen in deze deur zijn bijvoorbeeld hier. Kunnen we 2 haakjes uitklappen. En via die 2 haakjes kunnen we bijvoorbeeld een jas ophangen. Verder een hele fijne greep die van alle kanten makkelijk beet te pakken is. En dan hebben we hier nog 2 verdere haken waar je eventueel nog andere zaken, zo'n tas of zo, kan ophangen. En de deur die wordt vergrendeld hierboven en hier beneden. En uiteraard is er ook hier weer een verduisteringsgordijn ingebouwd. Het maximaal toegelaten gewicht van dit voertuig is 3500 kilo. Met een B-rijbewijs kan je deze semi-integraal camper rijden. Het leeggewicht nu is 3030 kilo. Dat betekent dat er nog 500 kilo geladen mag worden. De stoelen zitten prima. En het dashboard is mooi overzichtelijk. En het stuur is bekleed met leder. Het stuur is multifunctioneel. Hier vinden we onder andere de telefoonbediening en de volumeknop. En aan de andere kant vinden we de cruise control knop. Vind je dit soort video's nou interessant? Vergeet dan niet te abonneren. En een likeje, dat waarderen we ook. De cabine is voor de rest strak, maar eenvoudig ingericht. Met voldoende opbergvakken, bekerhouders. En hierboven bevindt zich het geïntegreerde navigatiesysteem, radio, alles in één. Deze Fiat Ducato heeft 6 versnellingen en is handgeschakeld. Verder vinden we nog een USB-poort, 12 volt aansluiting en nog wat bekerhouders. En onder het stuur hebben we ook nog een beetje opbergruimte. Wat wel een beetje oppassen is in deze camper, zijn de verschillende niveaus hier. Hier hebben we bijvoorbeeld ook een opstapje richting de cabine.
En dan hebben we bij het bed dan ook nog een opstap. Verder is de vloer erg mooi afgewerkt met een houten plankenstructuur. Uiteraard is dit wel een kunststof laag. Hier hebben we nog een klepje. Als we het open kunnen maken, dan kunnen we hier nog verschillende zaken in opbergen. Via deze stang omhoog te trekken kunnen we de stoelen naar voren en achteren bewegen. En via deze hendel kunnen we de stoelen volledig draaien. Mooie lederen armleuningen. En dan aan beide zijden kunnen we hier de gordel verstellen. Omlaag en omhoog. Boven de cabine is er nog voldoende opbergruimte voor andere spulletjes. En vinden we hier de boxen van de radio. En deze afwerkrand is volledig met leder bekleed. En voor bij de cabine hebben we een enorm groot dakraam wat een hoop licht binnenlaat. En deze laat zich ook weer makkelijk openen en sluiten. En om insecten buiten te laten, kunnen we hier het hoort dicht doen. En in de nacht kunnen we het verduisteringsgordijn dicht doen. Extra licht in de cabine hebben we hier 2 leeslampjes. Het aantal toegelaten personen zijn 4 personen. En er is ook voldoende ruimte in deze camper. En de gordels van de passagiers bevinden zich hier. De bekleding bestaat uit een grijze stof met een lederen donkere bies. En wat je meestal vindt in wat luxere campers is dat de televisie zakt achter een meubel. Dat is meestal het geval in high-end campers. Maar in deze camper vinden we dat ook. Hier in deze kast is de televisie weggewerkt. Eenvoudig deze klep openen. 1 keer erop drukken. Dan 1 keer draaien. En dan is de televisie kijkklaar. En dat geldt ook natuurlijk weer voor het opbergen. Makkelijke draai. Naar beneden drukken. Klepje dicht. En het is weer weggewerkt. En in het woongedeelte hebben we 2 diepe kasten. Mooi afgewerkt met biesjes. Met aan de bovenkant een witte bies. En aan de onderkant bij de grepen aluminium bies. En de kasten zijn echt lekker diep. En hiernaast hebben we de andere. 1 grote zonder plankje en eentje met een plankje. De kastjes laten zich makkelijk openen door middel van dit knopje. Aan de andere kant bevindt zich een haakje daarvoor, wat ergens achter haakt. Dan hebben we hier een erg ruime tafel, goed voor 4 personen. En hieronder hebben we knoppen. Als we die overhalen, kunnen we de tafel in alle richtingen bewegen en draaien. En een extra slaapplaats creëren we ook hier. We kunnen de tafel dus helemaal naar beneden laten zakken. Dan hebben we hier nog een extra stuk matras. Dat plaatsen we hier tussen.
En dan hebben we vervolgens hier dan nog één extra slaapplaats erbij gecreëerd. En onder de bank van de passagiers, daar bevindt zich de Truma Combi 6 installatie op basis van hete lucht. En dan hebben we hier de 220 volt groepenkast, een booster en dan hebben we hier nog een zekeringenkast. Bij de ingang van de deur hebben we onder de zitting aan de rechterkant nog een kastje. En hier kun je eventueel wat schoenen in opbergen. En dan hebben we hier nog een rooster waar warme lucht van de verwarming uitkomt. En daarnaast ingebouwd nog een ledlampje wat licht over de vloer heen geeft. Deze camper zijn ontzettend veel ledlampen ingebouwd. En dat is wel prettig, dat geeft een hoop licht. En wat ook mooi is dat hier ledverlichting hier achter een randje ingebouwd is. In het woongedeelte nog een groot dakraam, volledig uitgerust. Met aan beide zijden grote ledlampen. En via slinger wordt het raam geopend. Boven het keukenblok zijn er nog 2 kastjes. Er kan allerlei etenswaren opgeborgen worden. Ook hier weer lekker diep. Dan zie je een kooktoestel met 3 gaspitjes. Er kunnen hier 3 flinke pannen op staan. Dat is best wel groot. En deze worden elektrisch ontstoken. En als deze dicht is, hebben we in ieder geval een klein beetje werkruimte. Het houdt niet over om het eten voor te bereiden. En hiernaast hebben we een smalle, maar wel een hele lekkere diepe spoelbak. Een mooie kraan, laat zich makkelijk in alle richtingen bewegen. En via deze knop kunnen we uiteraard het warme en koude water bedienen. En onder de kastjes bij de keuken vinden we nog wat 3x 220 volt stopcontacten. Dat is wel prettig, dat zijn er best wel veel. En aan de andere kant onder het kastje hebben we nog een knop, dan kunnen we het licht bij de keuken aandoen. Verder is erg praktisch dit keukenraam, omdat er geen afzuigkap zit. Dan kunnen we tenminste dit raam open doen om de kookgeurtjes naar buiten te laten. Ook dit raam is weer volledig uitgerust. Voor de rest nog 3 grote keukenladen. En daar kunnen we immens veel spullen in kwijt. En de bovenste lade heeft ook nog een besteklader erin. En deze laders gaan weer makkelijk dicht via soft closing. Dan hebben we hier nog een 142 liter grote De Fort AES koelkast met ingebouwd vriesvak. En onder de koelkast bevindt zich nog een klepje. En hier binnen kunnen we dan nog wat spulletjes opbergen. Een praktische douche. Waarin het toilet mee ingebouwd is. Het mooie hiervan is dat je hier ook echt een gescheiden douche van kan maken, los van het toilet. Dat is heel eenvoudig, want deze wand die kunnen we omklappen. Door je deze knop om te draaien, trekken we gewoon de wand naar deze kant. En dan heb je een volledig gescheiden doucheruimte. En de douchekop laat zich hier makkelijk uittrekken. En door een eenvoudige druk op deze knop kunnen we dit deurtje openen
dan hebben we nog voldoende opbergruimte voor badkamerspulletjes. Dan vinden we nog een De Fort cassettetoilet. En door middel van deze knop trekken we door. En dan hebben we hier nog wat controlelampjes om te zien hoe vol de cassettetoilet is. En de douchedeur die laat zich ook makkelijk sluiten. En ik heb hier binnen voldoende ruimte om te staan. Overigens, de staanhoogte in de camper is 2 meter. Dan hebben we hier achter 2 eenpersoonsbedden die we kunnen uitbreiden tot 1 groot bed. En aan de achterzijde van het bed, hier, bevinden zich nog 2 enorme grote kasten. Die zijn bereikbaar of via de bovenkant, of via dit deurtje. Aan de andere kant geldt dit ook. En als alles open staat, kan je ontzettend makkelijk hier binnenkomen. Hier ook nog een kleerhanger erin, eventueel blouses of broeken op te hangen. Het bed laat zich makkelijk vergroten. Hieronder hebben we nog een plankje, dat schuiven we dan uit. En dan kunnen we dit kussen hier nog erbij inzetten. En zo hebben we dan 1 groot dubbelpersoonsbed. En dan hier, bij het hoofdkussen, hebben we hier nog de schakelaars waarmee we de verlichting aan en uit kunnen zetten. En nog een extra 220 volt stopcontact. En aan beide kanten van het bed bevindt zich nog een apart leeslampje. En dat laat zich hier over deze knop schakelen. Ook hier weer prachtig dat alle LED is ingebouwd en is weggewerkt. Ook hier weer aan de zijkant open kastjes. Met een handig opstaand randje, zodat niet alle spullen er zo makkelijk uitvallen. Aan beide zijden van de slaapkamer hebben we hier nog een mooi groot zijraam. Uiteraard natuurlijk volledig uitgerust, goor en verduisteringsgordijn. Daarnaast nog een extra gordijntje. En voor een leuke mooie luxe afwerking nog een voorgordijntje. En dat hebben we aan de andere kant ook. En voor licht van bovenaf bevindt zich hier nog weer een dakraam. En als laatste komen we bij de deur terug. En boven de deur bevinden zich de panelen, de controlepanelen. Eentje hier van de Truma verwarming. En hier vinden we het andere controlepaneel waarover we de accu's kunnen controleren en de tanks. En ook hier schakelen we en hier kunnen we ook de totale verlichting aan en uitschakelen in de camper. Dit is weer het einde van deze video. Volgende week staat er weer een nieuwe video voor jullie klaar. In ieder geval weer hartstikke bedankt voor het kijken naar deze video.